Lucas uit Tongeren is 25 en sommelier bij een toprestaurant. En dit is zijn wijnkelder. Allee, die van Imprévu in Houthalen, maar hij heeft de meer dan 700 wijnen mogen kiezen. En Lucas vindt wijn helemaal niet alleen voor oude mensen. Wij stellen hem dus enkele belangrijke vragen voor jongeren. Ik sta dan als jongere in de Colruyt in Mulhijs en daar staan immens veel flessen voor mij die er op zich allemaal hetzelfde uitzien. Hoe kan ik daar dan een goede wijn gaan herkennen? Ik zou zeggen, ga weg van de flesje-etiketten, want die moeten altijd iets verbergen. Of de speciale flessen, want dan kost de fles vaak meer dan de inhoud. En probeer misschien voor de wat meer budgetvriendelijke landen te gaan, zoals in Portugal en in Spanje, waar vaak de prijskwaliteit veel hoger is dan bijvoorbeeld klassiek Frankrijk of Italië. En voor studenten allicht een belangrijke vraag. Het is al laat de avond, supermarkt niet meer open. Ik ga naar de nachtwinkel voor een fles wijn. Is dat A, een goed idee? En B, wat ga ik daar vinden? Dat is nooit een goed idee. Hou het gewoon op bier dan. En ik heb van de Albert Heijn de goedkoopste fles rode wijn die ik vond gevonden. Gaan uw haren hiervan rechtop staan? Een beetje wel, ja. Ik weet niet hoeveel het kostte. Ik denk €3,99. Dan is de inhoud al helemaal niet goed, want ja, label, de fles en ik denk dat Albert Heijn niks gratis doet, dus dan blijft er nog weinig over. Wat is de duurste wijn van de meer dan 700 wijnen die jij hier hebt geselecteerd? Dus, deze, dat is een fles La Tache van Romani Conti, een van de meest bekende domeinen uit de Bourgogne. Je gaat toch serieus de portefeuille mogen opentrekken als je die wilt drinken. Ja. Toch dik €4.000. En dan nog iets wat mensen altijd denken. Witte wijn bij vis, rode wijn bij vlees. Klopt dat? Het klopt wel ergens, maar natuurlijk het hangt af van de bereiding. Een perfect vol witte wijn kan perfect bij een goed stukje kalfs of eender. Een iets lichtere rode wijn, zoals bijvoorbeeld We staan nu goed, de Bourgogne, kan ook perfect bij een goed stukje tarbot of zo. En zijn er zo nog clichés die jij vaak dan hoort als sommelier, die je liever de wereld uit zou hebben? Ze zeggen altijd over flessen wijn, hoe dieper het gaatje, hoe beter de wijn. Maar dat is ook dikke kwatsch, want ik heb al veel rommel gezien met een heel diep gaatje. That's what she said. Oké, top. Dankjewel. Dan zullen we een beetje wijn gaan proeven. Ja. De Albert Heijn? Liever niet. Voor jongeren dan 16 jaar vervang het woord wijn steeds met Kiddiebo en alles is oké.